Jolanta, gefeliciteerd met je nieuwe collectie. Ben je nerveus geweest? Nou, wel een beetje om eerlijk te zijn. Natuurlijk, je leeft heel lang naar dit moment toe. Je krijgt monsters op stuur weer teruggestuurd en dan op het laatste moment moet alles af zijn. En dan, ja, de show ligt eigenlijk in hun handen. Het dansen, het lopen, het is een heel andere show dan een normale catwalk show. Maar ik ben echt heel trots. Ik vind dat ze het super hebben gedaan en ik ben trots op het eindresultaat van alle lingerie. Zij reizen langs verschillende cosmopolitische steden, langs verschillende wereldsteden. Bewust? Ja, ik ben heel erg, ik ga heel vaak langs steden en dingen en ik ben natuurlijk al een paar keer verhuisd. Ik ben ook in het buitenland geboren. Dus eigenlijk zat ik te denken voor mijn nieuwe collectie, wat zal ik doen? Want ik vind van alles wat wel leuk. En toen dacht ik, hé, nou uit alle steden iets pak en daar één lijn in maak. En dat is eigenlijk heel goed gelukt van alles wat. En heb je een bepaalde stad waar je dan echt waar je een speciale binding mee hebt of echt een favoriet? Ja goed, ik woon nu natuurlijk in Milaan, dus daar heb ik wel een band mee. Ik word er elke dag wakker en ga er slapen. Maar ja, zoals Ibiza waar ik geboren ben en Madrid, de hoofdstad van Spanje. New York vind ik geweldig, Mumbai vind ik heel... Ja, allemaal verschillende landen die echt wat hebben, weet je wel. Dus van alles wat. En welke stijl kan Wesley nou waarderen? Heeft hij een bepaalde stijl, een bepaalde kleur of misschien een bepaald land of een stad? Ze zegt het al, het maakt niet zoveel uit. Ik denk dat het bijna voor alle mannen geldt. Ze vinden het al lang best als je in je lingerie staat en het gaat volgens mij ook heel snel weer uit. Maar ik denk dit ook wat zij aan hebben, dit is de kerstcollectie. Dat vindt hij heel erg mooi. Dat heb ik ook al thuis liggen en ja, daar is hij wel heel trots op. Je eindigt je show met WK 2010. Ja, dat is eigenlijk ook een beetje met een knipoog, maar ik vind het ook wel eigenlijk serieus heel leuk. Ik denk als WK eraan komt dat meiden dat eigenlijk wel leuk vinden om zo'n bikini te hebben. En dus dacht ik, waarom niet?